Ja, nou, de kinderen hebben geoefend, die laat ik oefenen, wat rolstoelvaardigheid. En daarna gaan we dus met een baloefening gaan we aan de weer om ze echt te kunnen laten proeven aan het rolstoelrijden. Hoe lastig dat toch is. Maar je ziet ook dat de kinderen dat heel snel oppakken. En ja, ze moeten dan de bal naar elkaar overspelen. De ene keer is dat wat gemakkelijker, want ja, je kunt je benen niet gebruiken. Dus dat is toch heel lastig, maar we laten wel de mogelijkheden zien om te kunnen sporten in een rolstoel. En dat is ook het doel van dit School on Wheels project. Om de jeugd op zo jong mogelijke leeftijd kennis te laten maken met mensen met lichamelijke beperkingen. En ook te laten zien wat er nog mogelijk is. En dan doen we er altijd de spelvorm bij, in dit geval korfbal. Er zijn ontelbare mogelijkheden wat het sporten betreft. Bijna iedere sport is te beoefenen, ook door mensen met een lichamelijke beperking, wel op een aangepaste wijze. Ondanks mijn beperking mogelijkheden gezocht en dat ook kunnen doen. De reacties die uit de schooljeugd kwamen waren dus dat ze niet hadden gedacht dat er nog zoveel mogelijkheden zijn. Dat is ook feitelijk het doel van onze missie, om te laten zien juist wat er wel kan. Het is heel leuk, hè? Voor even een middag, zo is het heel leuk. Hè? Maar vooral de mogelijkheden die je hebt om toch aan basketbal, korfbal, op andere sporten te